Het gedicht Uit 's-Hertogenbosch aan mijn huisvrouw Heleonora Hellemans van Pieter Cornelisszoon Hooft is een speels vers dat Hooft geschreven heeft tijdens een van zijn reizen. Vermoedelijk een reis waarop hij in Brabant familiezaken van zijn uit Brabant afkomstige echtgenote, tweede echtgenote Heleonora Hellemans, moest behartigen. Heleonora, die hij speels zon noemt naar het Griekse Helios. En hij schrijft dat als het liefdesgodje Cupido, als de min hem zijn vleugels had geschonken, dan was hij voortgedreven door de tocht, door zijn verlangen naar haar. Over Maas en over Waal, over Linge en over Lek, over akkers en over sloten, in de richting van de Zuiderzee, recht naar het Muiderslot toegevlogen om bij haar te zijn. Maar helaas, Cupido's vleugels zijn niet te leen en het vrede liefdesgodje heeft hem in Den Bosch zijn onderdak toegewezen. Uit 's-Hertogenbosch aan mijn Heleonora Hellemans. Aller deugd en vreugdenbron, Leonor, mijn helle zon, ik soop mij deze avond dronken in de stralen van uw lonken, zo een hartje met zich brocht, wieke al zowel als tocht. Want de tocht die mij zou dragen, over grachten, over hagen, over wal en over paal, over Maas en over Waal, over de akkers zwaar ombouwen, die van Batel naam behouden, Nederlands vermaardste plek, over Linge en over Lek naar de zee genaamd naar het zuiden, op het hoge huis de Muiden in des oostertoren schoot, waar het lieflijk avondrood van uw lippen en uw kaken zich zou mengen met mijn blaken. Maar van vlerken, ik heb er geen. En de min die mij te leen met de zijne kon stofferen, wil ze niet 1 uur ontberen. En de merkt wat ik hem verg in Den Bosch, mijn herreberg.